Zeeland telt steeds meer daklozen. Ik heb dan wel een vriend waar ik bij kan komen wonen voorlopig. Hij heeft mij dat aangeboden, omdat ik anders inderdaad gewoon op straat sta. Ja, dat is natuurlijk gewoon een rotgevoel in principe. En verder in deze Zeeland nu. Politie pakt mogelijke eiergooien op. En hoop gevestigd op nieuwe Deense methoden. Goedenavond. Het aantal dak- en thuislozen in Zeeland neemt toe. Zo'n 200 mensen zonder dak boven hun hoofd zijn in beeld. Maar instanties schatten dat er ook nog minstens 100 onzichtbaar zijn. Ze slapen in een tentje, in een auto of caravan. Of hoppen van bank naar bank. Een zorgelijke ontwikkeling waar iets aan gedaan moet worden, vinden de betrokken instanties. We zien dus dat zeker in deze periode, maar eigenlijk het hele jaar door, de opvangen gewoon vol zitten. De druk is hoog en de ernst is ook groot, vind ik. De schrijnende gevallen van dakloosheid zijn extreem zichtbaar op dit moment. Ja. Zo is de nachtopvang in Terneuzen en Vlissingen standaard vol en wordt er met een wachtlijst gewerkt. De woningnood is één van de oorzaken. Mensen stromen in de nachtopvang, moeten daar uiteindelijk weer eens uitstromen naar een vervolgvoorziening. Maar daar is geen plaats. Daarnaast nemen ook de problemen waar daklozen mee kampen toe. Vroeger zeiden we van op 2 of 3 levensgebieden heb je een probleem. Het is echt wel een handje vol nu. Hoe langer de dakloosheid duurt, hoe wanhopiger iemand wordt. Want hoe langer iemand in dakloosheid is, hoe moeilijker het wordt om ook weer terug te keren. Het is dus belangrijk dat mensen zo snel mogelijk weer een dak boven hun hoofd hebben. Waar we voor gaan en voor willen gaan met elkaar is wel echt het direct bieden van een woning. Voor een langere tijd en niet de druk van ik moet weer verplaatsen of ik moet weer een andere woning gaan zoeken. Het is zeer goed mogelijk dat er uitbreiding zal moeten plaatsvinden. Ja, en aangeschoven is verslaggeefster Mercy Kamermans. Mercy, ja, uitbreiding van die opvang, dat zou dus de oplossing zijn. Maar ja, waar zou die opvang dan moeten komen? Je hebt dus twee plekken waar nachtopvang is, in Vlissingen en Terneuzen. De andere steden waar de problemen het grootst zijn, dat zijn Middelburg en Goes. Dus dat zou de meest logische plek ook zijn. Aan de andere kant is het nieuwe beleid juist erop gericht minder noodopvang en sneller gewoon een eigen woning of een eigen kamer voor zo'n dakloze aanbieden. En dat dan juist verspreiden ook over de hele provincie. Ja, juist het tekort aan kamers en woningen is inderdaad een probleem. Maar als je nou kijkt, hè, Mercy, naar die groep, wat kun je erover vertellen, de mensen die dakloos zijn? Ja, de meeste zijn man, de meeste ook tussen de 40 en 60 jaar. 20% is vrouw. En wat eigenlijk iedereen wel heeft, zijn meerdere problemen. Soms is er sprake van psychische problematiek, verslaving, weinig netwerk, dus mensen bij wie ze terecht kunnen. Maar door die woningnood, wat je net ook al zei, kan ook soms door een scheiding of het verliezen van werk iemand dakloos worden. Gelukkig hebben veel mensen dan wel een netwerk waar ze terecht kunnen. Dan zijn ze niet echt dakloos, maar wel thuisloos. En dat overkwam ook Juda. Dit is Juda. Hij woonde tot voor kort in een appartementje op het terrein van de familie Gideonsen uit Capelle. Maar omdat er geen vergunning was, moest hij daar weg van de gemeente. Nou, ik vind dat de huidige woonsituatie erg lastig is. Zeker als je alleenstaand en jong nog bent, zeg maar. Daarom snap ik niet dat ze het niet dogen. Kijk, ik snap ook wel dat het geen ideale situatie is natuurlijk. En ik verwacht ook niet dat iemand daar zijn leven lang woont, want het is gewoon geen huis. Maar goed, het is in ieder geval een dak boven zijn hoofd en ik snap de regels. Maar ja, ik mis het menselijke aspect en dan denk ik, dat gaat volgens mij altijd boven regels. Maar daar denkt de gemeente dus anders over. Sindsdien zoekt Juda zich suf naar een andere woning, maar tot nu toe tevergeefs. Het geeft mij best wel veel stress en het doet mij sowieso wel wat. Ik heb dan wel een vriend waar ik bij kan komen wonen voorlopig. Hij heeft mij dat aangeboden, omdat ik anders inderdaad gewoon op straat sta. Ja, dat is natuurlijk gewoon een rotgevoel in principe. Ja, Mercy, nou is er een nationaal actieplan, hè, dat er in het jaar 2030 dat er geen daklozen meer zouden zijn in Nederland. Maar ja, is dat haalbaar? Ja, dat gaat denk ik wel heel moeilijk worden. Er moet in ieder geval nog heel veel gebeuren, want de laatste jaren neemt het aantal daklozen ook landelijk alleen maar toe. Maar goed, het is altijd mooi om een streven te hebben, een stip op de horizon waar je naartoe wil werken. In Zeeland zijn ze bezig met een nieuw daklozenbeleid. Aankomende zomer wordt dat gepresenteerd. En zoals ik net ook al een beetje zei, is het speerpunt Housing First. Dus eerst een woning of een kamer voor de daklozen en dan, waar ze een plek van rust hebben, de rest van de problemen oplossen.
Mercy Kamermans, dankjewel. Er komen 500 startbewijzen bij voor zowel de kustmarathon als de light kustrun. De wedstrijdonderdelen waren nog sneller uitverkocht dan anders. De kustmarathon al meteen op 1 januari, terwijl dat normaal pas in het voorjaar is. Nu is in overleg met veiligheidsinstanties en gemeenten voor het eerst besloten extra deelnemers toe te laten. De startbewijzen gaan komende zaterdag in de verkoop. En het evenement is in het weekend van 3, 4 en 5 oktober. Een 56-jarige voormalig notaris uit Sint-Philipsland is door de rechtbank veroordeeld tot 12 maanden cel, waarvan 6 voorwaardelijk. Hij dwong een vrouw in 2018 tot het afstaan van geld, juwelen en administratie aan de vereniging Marlo op Sint-Philipsland, ook wel bekend als de secte. De man is een van de kopstukken van die secte. Volgens de rechtbank is de dwang heel bewust toegepast en door de jaren heen steeds een beetje verder opgebouwd. Uiteindelijk komt dat tot een kookpunt in augustus 2018, waarna de vrouw hulpeloos en weerloos volgens de rechtbank besluit haar huis af te staan. De rechtbank noemt de dwang emotionele mishandeling en indoctrinatie. Uiteindelijk ziet de rechtbank genoeg bewijs voor dwang vanwege de verklaringen die de vrouw heeft afgelegd. En dat wordt ondersteund door de vele documenten die zij door de jaren heen ondertekend heeft. Een 22-jarige man uit Zierikzee is vanmiddag opgepakt voor het gooien van eieren naar fietsers. En de politie sluit meer aanhoudingen niet uit. Na berichtgeving gisteren bij Omroep Zeeland hebben zich zowel bij de politie als bij ons slachtoffers gemeld. Meerdere Zeeuwen doen hun verhaal. Want al lijkt het gooien met eieren onschuldig, sommige scholieren die 2 weken geleden bij Biggenkerken nog bekogeld zijn, voelen zich onveilig. Zo vertelt de moeder dat het haar kind veel pijn deed. Anderen zeggen dat ze in eerste instantie dachten dat het een eenmalige actie was. Nu blijkt dat het al maanden speelt. We fietsten gewoon over de kering en ineens een klap. Ik dacht, wat is dit? Nou, ik zat er van onder tot bovenonder. Ja, je kan het zien hier zo. Dat is echt... je zat helemaal onder de eieren en nu zagen we het van de week op televisie. Ik denk, hé, wat is dit? Gebeurt meer. Ook al heeft Marco er afgelopen september niet veel last van gehad, begrijpen doet hij het niet. Je gaat niet zomaar op iemand een ei gooien, want het is gewoon een steen als het aankomt. En bij mij was het nog geluk, het was op mijn fiets. En ik zat zelf wel onder het eigeel en al, maar dat is niet zo erg. Maar die man die het op zijn hoofd hebt, of op zijn gezicht hebt, moet niet veel verder zijn. Hè? Als ze slim zijn, dan stoppen ze er wel mee. Wees slim en denk aan andere mensen en zeker aan de gevolgen die ervan kunnen komen. Ja, iemand met eieren bekogelen is strafbaar, benadrukt de politie, want mensen kunnen ernstig gewond raken. Een politieauto is gisteravond op weg naar een spoedgeval zelf gecrashed. En dat gebeurde in de Middelburgse wijk Griffioen, op de kruising van de Beneluxlaan en de Laan der Verenigde Naties. Bij het ongeluk waren geen andere auto's betrokken en ook raakte er niemand gewond. Staat er een feestje op de planning of is er misschien een misdaad gepleegd? Deze witte tenten naast sportcomplex Vliegende Vaart riepen de afgelopen week veel vragen op in Terneuzen. Maar de tenten die staan er omdat het openluchtzwembad een opknapbeurt krijgt. Nou, het zwembad is 20 jaar oud en dat betekent groot onderhoud. Dus je ziet toch dat er wat betonscheuringen ontstaan, her en der wat lekkages. Dus je ziet ook, de tegeltjes zijn eraf, het wordt vervangen door een coating. En dat maakt de boel onderhoudsvriendelijker. Om die coating aan te brengen moet de boel droog blijven. Vandaar die grote tenten. Die tent klinkt gek, maar is het waterdicht. Er komt dus geen water in het zwembad. En ongeacht de weersomstandigheden kunnen ze hier lekker doorwerken. Want we kijken wel uit naar een nieuw zwemseizoen. Dus het is toch de bedoeling dat het allemaal klaar is. En dat nieuwe zwemseizoen begint in de gemeente Terneuzen op 31 mei. En dan moet het zwembad dus ook weer klaar zijn voor gebruik. Er is 6 miljoen euro subsidie van de provincie te verdelen voor de komende 3 jaar. Voor culturele instellingen, kunst en festivals. Alle cultuurorganisaties hebben evenveel kans op subsidie. Eerdere subsidieregelingen komen te vervallen. Iedereen begint dus weer op nul. En maakt volgens gedeputeerde Johannes de Bat evenveel kans. Aan de ene kant is het toch het opschudden van het veld. Niet altijd datzelfde maar weer doen. En zeker weten dat de provincie dan wel bijdraagt. En aan de andere kant dat er ook echt nieuwe toetreders, nieuwe organisaties, nieuwe instellingen, dat die zoiets hebben van er is nu wel een kans. Laat ik die kans nu ook echt gaan pakken. Zodat we een beter beeld ook krijgen van wat er in Zeeland beschikbaar is. En uiteindelijk daarmee ook meer Zeeuwen bereiken.
Ruim 200 patiënten met artrose in de knie of heup, die zijn er het afgelopen jaar al mee geholpen. Een speciale Deense oefenmethode. Die methode kan pijnklachten behoorlijk verminderen en een operatie misschien wel voorkomen. Huisartsen en fysiotherapiepraktijken in Vlissingen hebben voor die methode het afgelopen jaar de handen ineengeslagen. Wie nu bij deze huisarts in Vlissingen komt met artroseklachten in de knie of heup, heeft grote kans dat hij eerst wordt doorverwezen naar hier, de fysiotherapeut. Om te starten met een Deense oefenmethode genaamd GLAD. Deze oefeningen zijn echt gericht op het goed aansturen van de spieren rondom het gewricht als het ware. Je traint de spieren op een bepaalde manier, hè. Dat noemen we een soort van neuromusculaire controle. Dat is een heel duur woord, maar dat wil eigenlijk zeggen dat je je spieren op een goede manier leert aansturen, zeg maar. Die manier kan veel mensen helpen met gewrichtslijtage in de heup of knie. Samenwerkingsverband Kerngezond Vlissingen heeft het contact tussen fysiotherapiepraktijken en de huisartsen aangejaagd. Want de Deense oefenmethode kan zelfs de druk verlichten op de zorg in het ziekenhuis. Ja, we hopen dat wel te bereiken door deze methode. Door ze, als ze langer inderdaad zonder klachten door kunnen gaan, dat we ze minder vaak hoeven door te sturen naar de orthopeed voor een verdere behandeling daar. De behandeling van ruim 200 patiënten vorig jaar laat al positieve resultaten zien. Dat klopt. We hebben maar weinig mensen teruggezien om ze door te sturen. Als je artrose hebt, dan daar kom je niet meer vanaf. Alleen je kan het wel inderdaad voor zorgen dat het langer uitgesteld wordt. En daardoor zijn bijvoorbeeld ook revisies van heupen en knieën, dat niet meer zo vaak nodig is. Dat heeft ook Tineke gemerkt. Bij haar werd al gesproken over een operatie aan haar knie. Maar eerst moest ze het programma nog maar eens proberen. Voordat ik hier kwam had ik dus echt heel erg veel klachten. Kon ik eigenlijk niet goed zitten, staan of liggen of lopen. Maar na 3 weken de speciale oefeningen te doen, gaat dat allemaal weer een stuk beter. Ik merk het verschil, dus ik denk, nou, het zal wel. We gaan het licht proberen. En het werkt. Het werkt bij haar zelfs zo goed dat ze minder pijnstillers nodig heeft. Ik gebruik nog alleen voor de nacht. Maak hem even mooi lang, mooie rechte houding, borst vooruit. Patiënten met artrose trainen 2 keer per week met een oefenboekje bij de fysiotherapeut. 8 weken lang, daarna laat hij ze los. Daarna moeten ze het oefenprogramma wel thuis gewoon volhouden, dus 2 keer in de week wel aan de slag. En dan na een jaar hebben wij een soort van follow-up dat we kijken van hoe is het programma bevallen. Voor Tineke zit het er voor vandaag weer op. Ze kan met een voldaan gevoel en zonder al te veel pijn weer naar huis. Er was vandaag vrij veel bewolking afgewisseld met een aantal buien. Heel af en toe een sprietje zon in Zeeland. Het werd 7, 8 graden. Tot morgenochtend stevige wind en ook regenbuien. Maar vanaf morgenmiddag dan breken er droge dagen aan. Met zonnige periodes en de temperatuur stijgt naar 8 of 9 graden. Met in de nacht dan nog wel kans op een graadje vorst. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne donderdagavond en graag tot morgen.